Voor de dinsdag, de laatste keer dat ik dit fantastische programma mag openen. Weer een keer dagvastelovend. Pielhazen, pielazinnen, hazenkeutel, hazenkeutellinnekes en iedereen gekluisterd aan de buis hopelijk. En genoten alvast van 4 fantastische afleveringen. De laatste, de dinsdag. Een afsluiting van de vastelovend en die begint 's morgens al vroeg. Gaan wij normaal gesproken naar de klomp om de klomp aan te doen. Ik zeg het even verkeerd. Dan krijgen wij ieder jaar een plekje van de Rood van Elf met een jaartal erop en een gravure van wie er dan boerenbroedspaar is. En zo staat een klomp dan helemaal vol. Tenminste, ik moet eerlijk zeggen, er zien er nog maar weinig die klomp nog dragen. Ik ben er wel eentje van die het nog wel doet, maar dat doet mij pijn aan de knuik. Ook een mooi nummer, denk ik. Maar goed, dat is een ander verhaal. We gaan dan naar die tent toe. En in die tent gaan we dan in een erehaag staan met alle Rood van Elfleden en het trio om ons nieuwe boerengezelschap met natuurlijk het broedspaar te verwelkomen in die tent. En in die tent vindt dan ook de trouwe eerste boerenbrunch plaats. We gaan lekker eten en we gaan een boom leggen voor een geweldige feestdag. We hebben nog een trouwerij en geweldig dat is te zien dat de jeugd en de grote boerengezelschap allebei hun trouwerij op dezelfde plaats haalden 's middags. En zoals jullie misschien wel kunt horen, er is 2 jaar geleden nog een fantastisch initiatief gestart. De Kanters, daar ga ik niet te veel over vertellen. Er komen misschien wel gasten die er iets meer van kunnen vertellen dan dat ik dat kan. Maar wat een feest, wat een feest. En na dat feest is het tijd om te gaan eten. En is het tijd om ook klaar te gaan maken voor de laatste uurtjes van de vastelovend. En wij doen dat in ons eigen gooi. Wij gaan naar de koets. En in de koets neemt de voorzitter van de Raad van Elf afscheid van alle leden die dit jaar zijn afzwaaien bij de Raad van Elf. Een heel mooi emotioneel moment waar wij al een keer met de neus op de feiten wordt gedrukt dat het eigenlijk toch wel aanzienend is aan het komende vastelovend. Daarna gaan wij natuurlijk de feestig af en gaan wij naar de grote tent in Hulsman, waar wij rond de klok van 12 uur toch al hevig geëmotioneerd richting de grote markt gaan en waar wij daarna de kieps af gaan nemen, eerst die van de adjudanten. Dan wordt hij helemaal uitgekleed, onze eigen prins, qua veren, kieps en zo. En dan is de vastelovend voorbij en luisteren wij om 12 uur naar Il Silenzio en zitten vastelovend erop. De vastelovendsdinsdag, einde van de vastelovend. En wij gaan kijken naar een klein fragmentje over de boerenbruiloft. Jagen lukken, zieken en groeten blauw. En dat pilsje en dat lukken, zien het leven zal. Pielhazen en pielazinnen, hazenkeutels en hazenkeutellinnekes, maar vandaag zeker ook boeren, boerinnen en butelu. Want ja, we zien terechtkomen met dag vastelovend op de laatste dag van de vastelovend namelijk. De vastelovendsdinsdag en wij hebben hier aan tafel 2 gasten. Welkom, fijn dat jullie er ziet. Koen Meinster en Jip Swinkels. En Jip, om eens met jou te beginnen. Je ziet voorzitter van Circus Muk. Je zit hier als in die hoedanigheid vastelovensvieren natuurlijk. Het is dinsdag vastelovend. Ja. Hoe zou je den dag er normaal voor uit hebben gezien?
Ja, hoe ziet een dag eruit? Dat begint 's middags vroeg met het boerenontbijt. Ik moet zeggen, Joris zit bij de boerencommissie, dus dan is al vroeg op en dan is al de tent in orde maken. En dan sluit ik daarna aan met de vaste club waar we met gaan ontbijten. En ja, dan begint een dinsdag, de laatste dag. En hoe zit dat er dan bij op zo'n dinsdag? Zo is mij vroeg. Ja, Topfit natuurlijk. Hè? Ja, topfit. Naarmate de jaren vorderen merkte dat het B-trekken, wat je elke middag moet doen, dat wat langzamer gaat. Maar nee, fris en fruitig en we gaan gewoon door. Dus nee. En hoe heb je de afgelopen dagen beleefd? Thuis. Thuis. Ja. Tegen een kleine frustratie in de Jip. Je hebt niet de vastelovend op een andere manier, even zo in het klein. Ja. Het is toch wel van, als je het doet, dan moet het goed doen. En een beetje, dat is het allemaal net niet. Net niet. Nee. Je hebt de uitzendingen toch wel allemaal trouw bekeken. Zeker. Okay. Dus dat is dan wel een beetje vasteloversgevoel. Maar om nou te zeggen dat ik me helemaal in de schminkdos en met u dos en daar met Joris een Polonaise ga doen. Joris, nee, dat heb ik niet gedaan. Nee. Hey, maar je hebt even nou terug naar als de vastelavond weer normaal zou zien. En hopelijk wordt hij dat ook weer. Wat is vooral echt ultieme vastelavondsmoment? Mijn ultieme vastelavondsmoment. Ja, dat is bij mij denk ik toch wel echt... bij mij begint echt de vastelavond te kriebelen op het moment dat wij woensdag het vuurwerk gaan bouwen. Natuurlijk zien er aan de voorkant nog heel veel andere momenten. Denk aan de 11e van de 11e. Maar op het moment dat wij met een clubje het eerste weer mogen gaan doen, dan is het toch wel gaaf om door in die schouwburg te gaan bouwen aan de bühne. En dan begint dat theatergevoel, dat mukgevoel begint dan weer echt te worden. Dat mukgevoel, daar heeft iedereen het dan altijd over. Hè? Wat is dat voor gevoel? Ja, wat is dat voor een gevoel? Het is eigenlijk niet in woorden te duiden, omdat je dat gewoon een keer met moet hebben gemaakt, denk ik. Ik denk, als je hebt ook op de bühne gestaan, jij ook. Het theater heeft toch wel iets magisch. En dan helemaal als je dat voor jouw eigen dorp mag doen, of voor jouw eigen regio. En wat ik het mooiste vind is, als ik heb zelf op Muk mogen staan, maar de laatste jaren vooral natuurlijk aan de ziekkant met mogen doen. Als je de artiest van de bühne af ziet komen en dan loopt Neveno de bühne af en dan met zo'n grootse smile komt en eraf, dan denk ik, yes, daar gaat het mee doen. Ja. Tuurlijk is het ook mooi als de zaal lacht, maar het allermooiste is als de artiest, wat hij zingt of doet, als dan door zien ding het mogen doen en dan je hebt ervan genoten, dat vind ik echt super tof. Ja, wat betekent Circus Muk voor de Venrotse vastelavond? Ja, wat betekent dat? Ik denk dat het voor sommige mensen het enigste is wat ze doen met de vastelavond. Daar heb ik in het begin nooit zo bij stilgestaan. Ik dacht, Circus Muk is altijd, weet je wel, dat huurt er gewoon bij. Maar er zijn mensen die dus geen vastelavond vieren en die gaan naar Muk en dat is dan hun vastelavond. En dat heeft me wel bewust gemaakt dat je dus ook met extra aandacht en extra zorg naar de show moet doen, moet voorbereiden. En niet elk jaar maar gewoon hetzelfde draaiboek moet doen. En dat je steeds... Want waarin is Muk dan, want je ziet nog een aantal jaren voorzitter. Welke veranderingen of welke ontwikkelingen heeft Muk de afgelopen jaren dan doorgemaakt? De eerste ontwikkeling, denk ik, is dat we de prins niet meer altijd hebben laten aankondigen. Voorheen was de prins echt de presentator. En natuurlijk had elke prins zijn eigen vaardigheden rondom het presenteren. Maar voor een mooie show is het ook wel fijn als dat doorloopt. En dus hebben we goed gekeken van, is het noodzakelijk dat een prins per se moet presenteren? Of zullen we dat ook anders kunnen doen? Dat is een verandering. We hebben gekeken de show wat meer als een show te benaderen. Dus niet losse dingen, maar ook in elkaar over laten vloeien. Of kijken hoe je acts op elkaar kunt laten inspelen. En qua decor zien we ook aan het wisselen en aan het switchen geweest. Dus, ja. Want wat zijn de uitdagingen voor Circus Muk? De uitdaging is vooral een mooie balans in het programma te krijgen. Je wilt in de lach, je wilt ook een beetje muziek, je wilt ook dans. Hoewel de meerderheid van de mensen zeggen, alweer een dans, weet je wel, die zien er ook. Maar toch hadden zo'n bereikmomenten, zonder dan met de dansen tekort te doen, hadden dat nodig in het programma. Ja. En ik kom zelf van Oostrum en dan werd er vanuit de dorpen, tenminste toen ik bij Muk kwam, wel naar, oh Muk,
Dus er zit nog altijd wel een kleine drempel om op muk te staan. Want het is toch een andere zaal. Ik bedoel, in de dorpen mogen ze... Want krijg je minder aanmeldingen? Want is het moeilijk om artiesten te vinden? Ja, hoe werkt dat? Ja, vroeger, dat klinkt alsof ik... maar we moesten ook aanmelden voor muk. En tegenwoordig merken we dat we gewoon echt aanmelden. Dat doen mensen niet meer. Omdat het toch al overal zijn eigen lijf is in het leiden. Dus de vijver is groter geworden. Vroeger hadden de geëikte namen alleen maar. En nu zie je hier en daar steeds meer dingen oppoppen. Maar wat bedoelde met mensen melden zich niet meer aan? Mensen werden gevraagd dan? Of hoe werkt het dan? We gaan op zoek, ja. We vragen mensen. Ja. Dus je gaat eerder het traject al aan met mensen om tot iets te komen. Ja, als ik bijvoorbeeld kijk destijds, Helga, die kende ik uit Oosterm. En ik zei van, die zie ik jaren op bezitting in Oosterm. Ik zei, jongens, kom in de muk. En dan zie je dat toch wel ergens... Okay. In het begin was dat lastig en nou, zien die al duk zat geweest. Ja. Even voordat we het alleen maar over muk hebben. Ja. Het is vandaag, vastelavondsdinsdag, die boerenbrulft. Je heeft misschien echt een heel raar en hard punt in dit gesprek. Je ziet zelf een paar jaar geleden boerenbruidegom geweest. Dus dat heb je ook van heel dichtbij ervaren. Als je naar de dag van de boerenbrulft kijkt, wat was voor jou of wat is voor jou dan het hoogtepunt van de dag, Jip? Ik denk wel dat die hele tent vol stond met mensen en daar een gezellig feestje weer gemaakt. Tijdelijk speelde daar nog, die hadden een podium midden in de zaal. Ja. Het regende, dat het echt zo hard geregend wordt het op het bordes niet door kon gaan. Toen kwam de jeugd bij ons in de tent trouwen en door is eigenlijk het ontstaan dat alles samen ging. En ja, een beetje een geluk bij een ongeluk. Dus dat vond ik wel mooi, dat jongen en oud bij elkaar kwamen door en er is gewoon een heerlijk feest gevierd. En als je nou terugdenkt aan die dag, wat voor gevoel geeft dat nog? Hoe bijzonder was dat om die rol van boerenbruidegom te bekleden? Ik vond het een mooie rol. Ik heb me daar in het begin gedacht van oké, leuk, de dinsdag, maar aan de voorkant zitten er ook heel veel leuke dingen bij, waar je ook bij mag zien. We hadden toen volgens mij ook nog het jubileumjaar. Dus dan moeten aan de voorkant ook nog een aantal andere dingen met. Dus nee, ik heb me daar eigenlijk aan de voorkant niet zo bij nagedacht dat die rol veel meer is dan alleen een dinsdag. Je zei net, we hebben het over muk gehad. Je ziet daar constant aan het nadenken over hoe kunnen we het verbeteren. Hoe kan het met zijn tijd met, zonder dat je de traditie uit het oog verliest. Kijk ook met zo'n oog, ook al zie je geen onderdeel van de boerenbruiloftcommissie, ook naar de boerenbruiloft. Ik denk dat iedereen wel, tenminste dat heb ik ook, ik zie daarna denk ik, zullen we dit zo doen, zullen we dat anders doen. Maar het is niet dat ik daar met een kritische oog naar kijk, dat ik naar de hand een compleet evaluatieverslag schreef met een paar tops en tips. Nee, dat niet. Nee. Ja, die boerenbruiloft, daar werd natuurlijk ook alles van. Dat is 2 jaar terug inmiddels al. Ja. Dat is ook, maar daar gaan we dadelijk. Er zien wat kleine, de afgelopen 2 jaar een redelijk ruige verandering is er geweest. Ja, daar komen we dadelijk nog over te spreken. Met wat ik me afvroeg, Jip, hè? Je ziet, tenminste zo zie ik ook wel als echte vastelavondsvierder. Hè? Die titel moet er wel dragen, toch? Krijgen. Is vastelavond vieren nou een vaardigheid? Moet er daar iets goed voor kunnen? Nou, als ik kijk naar mijn slogan destijds, de vastelavond kun je leren, dan moet je gewoon vieren. Dus dat was destijds met Noortje, mijn broertje, hebben we dat als slogan. En ik denk ook niet dat je dat kunt aanleren. Maar welke vaardigheid, dus je moet het hebben dan, hè? Het zit dan Ino, maar wat moet er dan goed kunnen? Welke vaardigheid heeft iedereen dan gemeenschappelijk? Want ik zie er ook mensen die het niet kunnen. Wat een kritische vraag. Ja, nee, maar daar ben ik wel beneden. Nou, zo van, wat is nou... Die komen in ieder geval niet bij mij in de buurt, denk ik. Ik denk, wat er nou weer mee opkomt is loslaten. Laat gewoon ergens alles los. En geniet van het moment, inderdaad. En dan zie je mensen die aan de voorkant heel hard aan pakjes gaan werken. Dat is helemaal goed. En dat moet ook. Er moet voorbereiding in zitten. Maar op het moment dat je gaat vieren en er is dan een stukje van Jessica of een speltje zit net scherp, laat gaan. Niet te moeilijk doen. Nee, gewoon dat ja. Ja, dat denk ik ook. Kunnen we misschien al bijna de brug maken naar het motto, of niet? Het klonk al bijna als een motto. Het is al bijna een motto. Ja, we hebben het aan iedereen gevraagd afgelopen dagen. Ja. Maar als je een motto zou mogen bedenken voor dit jaar,
Wat Een zou je dat motto? motto zien? Ja. Een motto voor de? Nou, het motto dat je met hem draagt, dat je uit wil dragen dit jaar. Met vastelovend. Voor de vastelovend. Ja. Ja, ik zei net, de vastelovend is voor mij wel een muk. Corona lijkt me de zuk. Volgend jaar gewoon weer muk. Goed zo. Lijkt me dat een Lijkt me een heel goed motto. Precies, lijkt me de zeuk volgend jaar een muk. En dan hopen wij trouwens dat de volgende artiesten ook gewoon weer op muk kunnen staan. Want wij schakelen nou vanaf hier, vanuit Studio 11, live over naar Studio 22. Daar staan namelijk klaar Mike en Kira. En die gaan voor ons zingen Blijven dansen. Kijk maar eens met. Normaal ben ik een stieve, breng ik host mijn nek. Maar met de vastelovend, denk ik man doe toch een schek. Met vreemden of bekenden, van de kroeg tot aan het plein. Dan zoekelen wij samen in de Polonaise trein. Dans ik, dans ik, dans ik met jou, kleur het leven, leven, leven zo mooi. Dans ik, dans ik, dans ik met jou, tot de mondbos zet ik gooi. Met o in mijn arm, blijft een tijd even staan. Dus wil ik blijven dansen, tot de laatste toon. Dan wil ik blijven dansen, maar het gevoel dat is kwijt. Het ritme is verdwenen, ik verlang weer naar den tijd. Waar bonte mensen hossen, in de cafés een goed festijn. En 3 dagen alles geven, in de Polonaise trein. Dans ik, dans ik, dans ik met jou, kleur het leven, leven, leven zo mooi. Dans ik, dans ik, dans ik met jou, tot de mondbos zet ik gooi. Met o in mijn arm, blijft een tijd even staan. Dus wil ik blijven dansen, tot de laatste toon. Kom dans door het leven, straks is het gedaan. Het is zo gegeven, zorg dat geen niet blijft staan. Dans ik, dans ik, dans ik met jou, kleur het leven, leven, leven zo mooi. Dans ik, dans ik, dans ik met jou, tot de mondbos zet ik gooi. Met o in mijn arm, blijft een tijd even staan. Dus wil ik blijven dansen, tot de laatste toon. Ja, pielhazen, pielezinnen, hazenkeutels, hazenkeutellinnekes, boeren, burgers en buurtlieden. Het is vandaag vastelovend dinsdag. Ja, we hebben hier alt-brudegom Jip aan tafel. Maar we zijn ook op bezoek geweest bij vastelovensvierder Puur Zang. Maar ook alt-bruutje Chrisje Derks. Dus even kijken hoe die deze dag normaal beleeft. Kijk maar eens met. Ja, we staan op de Grote Mernd. Op een verlaten Grote Mernd. Ja. Normaal is het werk, hè? Ja, normaal op dinsdag rond 10 voor 12 gaan we deze kant op, arm in arm.
En dan verzamelt iedereen zich hier voor de laatste momenten vastelovend. Dan staat het al mooi vol met rood van 11 en het trio en nou gewoon helemaal niks. Om te buiken eigenlijk. Hè? Nou ja, we gaan altijd te buiken, maar ik kan er nou ook wel een buiken. Ja, absoluut. Ja, normaal zit ik op dinsdagmorgen alle vroeg hier met een bak koffie aan de toffel. Met nog kleine oogstjes. En dan is het een race tegen de klok, want dan moet ik douchen, ik moet mijn spullen gaan verzamelen. Want om 9 uur moet ik in de tent staan, want ik zit in de commissie Boerenbruiloft. En dan moet er gewerkt worden, want om 11 uur staat het gezelschap voor de tent en dan is het feest. Dan zorg ik dat de hele tent gereden is, al die toffels moeten erin, die toffels moeten aangekleed worden, het moet versierd worden. Alles wordt klaargezet voor de brunch. Afgelopen jaar hadden we er meer dan 300 gasten, dus dan is het echt aanpoten om het om 11 uur allemaal klaar te hebben. Ja, je ziet wel echt dat de aantallen veel zien toegenomen sinds we de kanten sinds 2 jaar hebben. De Boerenbruiloft is echt wel weer op de kaart gezet daardoor. Veel meer mensen hebben interesse. Het was afgelopen jaren echt wel een beetje een ondergeschoven kindje van de vastelovend. En dat zie je de laatste jaren, zie je dat wel echt steeds meer, dat mensen er graag bij willen zien, dat ze het met willen maken. Wat voor mij de Boerenbruiloft zo bijzonder maakt, is het is de laatste dag van de vastelovend. Iedereen loopt een beetje op zijn tandvlees, dat zie je ook aan iedereen. Maar morgen op zaterdag zie je nog heel veel mensen op de been. En op dinsdag is er nog maar een klein groepje vanavond, maar dat is wel gewoon de diehard vastelovendvierder. De mensen die echt van het feestje vastelovend houdt. En dat maakt het heel intiem en uniek. In 2012 ben ik zelf broedje geweest en dat was een fantastische ervaring. Toen was het nog niet zo gratjes als dat het nou was. Maar toch is dat de hele dag in het middelpunt van de belangstelling en ook de dagen er naartoe. Je komt op plekken waar je normaal als schone vastelovendvierder niet komt. En dat is een herinnering om nooit te vergeten. Nou, bijvoorbeeld, moet ik even over nadenken. Oh ja, de vastelovendmis. Daar was ik toen nog nooit geweest. En dat is vervolgens wel een traditie geworden om er altijd bij te zien. Soms mis ik hem wel eens, moet ik toegeven, als het op zaterdag iets te bont is geworden. Maar dat probeer ik wel bij te zien. En je ziet dat het nou eigenlijk steeds meer is geworden. De golden humor, daar mogen ze voortaan naartoe. En dat zijn dingetjes waar je normaal niet komt als genpettendrager, zeg maar. Dat is mijn opa, dat is prins geweest in Horst, bij een Dreumel in 72. En dat is een schilderij wat altijd bij ons papa's mam in huis heeft gehangen. En een half jaar geleden heeft papa mam de woonkamer op neergeschilderd. Toen zei ze, mam, wil jij hem niet hebben? En dat vond ik wel heel leuk en heel speciaal, omdat ik met opa natuurlijk wel die voorliefde voor de vastelovend deel. Hij dan in Horst en ik hier in Venray, maar ja, ik vind het mooi om dat hier te hebben hangen. Het is toch een stukje geschiedenis. Ja, dit is dus mijn kletje. Dat heb ik normaal altijd op de dinsdag aan. Ja, dat blijft nou dus in de kast hangen. Maar misschien dat ik het voor het gevoel dat ik toch even aan doe. En dat we toch misschien een klein neutje met elkaar gaan drinken. Maar het is wel zin dat het blijft hangen dit jaar. Ja. Ja, dat doet toch wel een beetje pijn. Als ik er zo naar kijk. Ja, hier is het normaal te doen. Ja. Nou. Ik zie Twanny niet staan. Normaal zetten de pletjes voor mee te draaien. Als ik hier dan binnenkom, dan wordt hallo en die jelle al klaargezet. Maar helemaal niks. Ik zie geen versieringen. Het is gewoon tof zoals het normaal is. Maar niet tof zoals het vastelovend is. Dat is zeker niet tof. Nee. Nee. Joehoe, Mechje, zien jullie thuis? Joehoe! Oh, ik was net op de Mernt, een beetje tof en er is allemaal niks te doen. Mugje. Nee. Het gaat echt niet door. Dus ik... serieus verwaard van hem? Ik had het gehoopt. Ja, maar ik zie wat dat betreft toch al, anders kan het niet lukken. Nee. Gisteren die bij je schip. Dan gaat het niet door. Dus ik dacht, dan kom ik er hier maar aan de vatten. Op volgend jaar. Halto. Nou, Koen, fijn dat je ook hier zit. Ja, merci. Ik zat zo te denken, van Koen Mijnster, ja, er kunnen wel 100 dingen achter uw naam zetten waarom je hier zit eigenlijk. Waar kennen we allemaal van in de vastelovenswereld? Ja, dat is een goede vraag. Dan moet ik een heel lijstje op gaan nu. Ja, doe eens. Maar ja, dat begon, nou, een mooi thema eigenlijk. In 1998 ben ik hier naar Venray verhuisd. 1999 toen was ik jeugdboerenbruidegom. Dat is helemaal in het teken van vandaag.
Toen eigenlijk een beetje geïnfecteerd met het vastelovensvirus. Daarvoor eigenlijk niet zoveel met gedaan. En daarna eigenlijk gewoon gaan genieten. Hoe oud waren we toen? Toen was ik 9. Oké, maar zo is het begonnen. Maar de vraag En was, dan- wat doe je allemaal nog meer? Oh, We willen het huren, Koen. We Kom hebben op. natuurlijk niet al te lang, dus dan moet ik... Tienermuk. Tienermuk, ja. Tienermuk, ook heel lang in de commissie gezeten. Ja. Dat is ook niet onbekend, denk ik. Klopt. En vervolgens ook bij de raad gekomen. Commissie Liedje zit ik nou bij. Optredens. Zelf ook optreden bij Tienermuk, Circusmuk. Dus eigenlijk wat de vastelovend is, probeer ik dan ook altijd op. Nog de liedjesfinale Ja, met ja. gedaan. Ja, zeker. Koen, wat zie je toch? DJ. Ja, DJ, zonnestralen. Eigenlijk kunnen wij zeggen, wat kan Koen niet? Nou, heb ik ook een heel liedje van, maar... Ja, Koen, het is vandaag Vastelovensdinsdag. Ja. Wat zou je normaal op dit moment aan doen zien? Hoe Ja, ziet het op de dag eruit? Nou, dit ligt eraan welke tijd. Maar dat ben ik druk met de radenpad. Ja, leuk is deze uitzending. Ja, dat is- Die wordt de hele dag doorgaan. Dus, Neem dus mee door de hele dag. Dus met de eerste keer vandaag zie ik waarschijnlijk al de eerste pilsjes naar binnen gaan aan het werken met de raad samen. Lekker Wat bij de doet u dat brunch. dan op dinsdag? Ja, bij de brunch. We beginnen dan 's morgens voor de brunch al. En dan normaal was het doe je altijd pletjes slaan op de klump. Dat was altijd bij de klomp. Dus daar begonnen we. En toen naar de tent. Pilsjes drinken, een beetje eten. En vooral verder gewoon met pilsjes drinken. En genieten van een dag. Wij als raad hebben dan natuurlijk niet zo'n hele grote rol. Dus dat valt met. Maar daarna is het gewoon met gewoon in het hele gedruis en ondersteunen waar wij nodig zien met de raad. Even een klein inkijken, want niet iedereen kent de wereld van de Raad van Elf. Nee. Maar die dinsdag is toch wel een bijzondere dag voor zo'n raad. Want het is de laatste dag van een heel traject dat je intensief met zo'n hele groep samen ziet geweest. Ja. Wat zien dan echt wel bijzondere momentjes op die dinsdag? Ja, ik denk dat jij er zelf ook wel ervaring met hebt erop. Ja, door een vrouw gedaan. Ik denk dat ik ongeveer weet waar je naartoe wilt. Eigenlijk zie je de hele dinsdag overdag een beetje ondergeschikte rol. We zien sowieso een ondergeschikte rol. Maar dan hebben we een minder groot aandeel in het hele gebeuren. Maar je sluit het inderdaad af. Je eet samen met de raad en met trio, met alle vrouwen die er dan aansluiten. Zowel van het trio als vorst, als ook van alle raad van uitleden. En dan zie je dus echt met z'n allen. En dan ga je 's avonds, ik denk dat je het overal op doelt, ook naar de koets. Een beetje zo'n memorabel momentje waarbij we even terugkijken op wat er dan dat seizoen eigenlijk allemaal gebeurd is. En dat is gewoon mooi, dat is intiem. Wanneer vindt dat dan plaats op de dag? Dinsdagavond rond een uurtje of 9 Ah, ongeveer. Dan zijn we klaar met eten. En dan gaan we nog eens eventjes terugblikken op wat er dan eigenlijk allemaal gebeurd is. En dat is super. Dat is eigenlijk een hele intensieve periode die je met z'n allen metmaakt. Ja. En om die dan dus zo gezellig en intiem af te sluiten. Ja, voor afsluiten is het eigenlijk. Dat is wel echt heel mooi. Dan is het nog een keer, als dat gewist is, dan gewoon een keer vol gas geven. Overal langs. De kroegen worden dan gewoon de tent en dan buiken. Hoe bleef je in godsnaam fit tijdens zo'n vastelovend? Als je toch zo met dat hele traject en dan die... Dat is wel eens een uitdaging. Vooral goed eten. We hebben het geluk dat wij een hele mooie setting mogen eten. 2 keer per dag. Waar is dat? Dat begint op zaterdag ook al bij Anno. Dan gaan we ook de andere dagen zien we ook bij BRL. Dus dat werd tip-top verzorgd. Dus niks te klagen wat dat betreft. En dan soms hadden we ook wel eens dipjes, tuurlijk. Ja, ik wil zeggen, zo'n after-dinner dip, die zullen jullie toch ook vers wel hebben. Ja, maar je slipt elkaar er eigenlijk met erin. Het is juist die samenhorigheid dat zo krachtig werkt eigenlijk. Ja. Maar even geen dip. 2 jaar geleden, Koen. Ja. Gewoon even terug naar de boerenbruiloft van toen. Ja. Welke rol had jij toen? Ik was toen opperboer. Jij was opperboer. Ja. Maar jullie hebben toen in dat jaar iets geïntroduceerd en dat vorig jaar herhaald. Dus jammer dat het dit jaar niet kan, maar volgens mij is er een nieuwe vastelovendstraditie geboren. Ja, 2 keer is het traditie, hè? Ja. Dus, ik heb het dan over de... Vastelovenskantes. Ja. Zeker. Ja.
Ja, dat is, Wat is een vastelovenskantus? Leg eens even uit. vastelovenskantus is eigenlijk niks meer dan samen gewoon zingen, bier drinken en gezelligheid maken. En dat heeft zijn oorsprong, of waar komt dat vanaf? Ja, dat is natuurlijk in de studentenwereld is dat natuurlijk wel een grote happening. En er zitten gewoon duizenden mensen zitten er normaal gesproken aan lange toffels mee te zingen. Ja. En wij dachten, we willen iets doen, iets van Nijens. Wie is wij? Wij als boerengezelschap. Wie waren dat toen? Dat was natuurlijk met Maartje en Daan als voorgangers, als een bruudspaar. En we hebben eigenlijk met heel de rest van de club hebben we eigenlijk bedacht, samengezet van we willen iets doen, iets van Nijens. Maar toch alle tradities van de boerenbruiloft in hier houden. Ja. En wat is voor ons de boerenbruiloft? Ja. Maar toen kwam u op die kantus. Ja. Er wordt dan een liedboekje gemaakt en mensen gaan zingen. Nou, dat was het idee. Ja. Maar wat gebeurde er op die dinsdagmiddag? Dat was echt bizar. Dat we niet kunnen voorspellen dat het zo iets zou pakken. Er zitten nou mensen te kijken die hebben geen idee. Wat gebeurde er die middag, Koen? Bizar. Goed. De boerenbruiloft was al jaren. Was het gewoon vooral voor mijn gevoel vooral de insiders die erbij waren. En van het gezelschap, familie, vrienden. We dachten van, we willen eigenlijk nog een beetje een andere swing eraan geven. Er was ook een gezelschap dat echt dacht van, we willen vooruit. Daardoor kwamen ook op het motto Maartje en Daan van, vooruit met de geit. Kom, gewoon aanpakken en gas geven. Dus wij dachten, we gaan gewoon iets nieuws proberen. We willen dat heel graag, dus echt de deur gedrukt, ook bij de commissie. Ja. Boerenbruiloft, daar was er allemaal... Moesten ze daar moeite voor doen? Ja, daar moesten we wel een beetje moeite voor doen, ja. Wij komen door en het is gewoon heel gezellig. De boerenbrunch uitverkocht. Dat is volgens mij niks geks, dat is al jaren. Ja. Maar vervolgens... de bordjes waren leeg. Bordjes waren leeg. Wij gaan heel die tenten leegmaken om die lange toffels weer... dat hoefde niet, geen eens. Die lange toffels die stonden er natuurlijk. We dachten, lekker laten staan. En we gaan het middagprogramma gaan we in. We hebben een heel mooi programma samengesteld met allemaal al trio's. Met, hoofdartiest was Beppie Kraft. Nou, als je een vastelovenskantus artiest hebt, dan is dat wel Beppie Kraft. Het was echt super voor de middag. En ik denk dat... Maar inderdaad, dat moment, want die lange toffels, dat was ook wel de kracht, zeg maar. Ja, maar volgens mij was ook het moment, en misschien vul ik het verkeerd aan, die brunch dat was nog met het intieme gezelschap. Ja. Maar ineens was de tent, want waar kwam het volk vandaan dan? Ja, het stroomde echt vol. Het kwam overal vandaan en veel jeugd dat kwam erbij. Eigenlijk waar we ook van dachten van, zo'n kantus. Ja, de studenten, hoe kunnen we jeugd door naartoe halen? Een groep uit de dorp ook, ook jeugdgroep uit de dorp. Want dat is ook inderdaad dorpen natuurlijk, er werden al wat dikker kantus gehouden. We dachten, dat is gewoon iets wat zo'n boerenbruiloft echt wel in onze ogen kan gebruiken. Zie je er toen ook een beetje van geschrokken dat enorm, dat was echt bizar. Want was dat leuk, want Jip zit er op die stoel te lang. Hij was er mee hier volgens mij. Ik weet, op een gegeven moment stond iedereen op toffel. En normaal, ik weet dat de Zoepneuzen, die hebben op dinsdag gehad hun eigen programma in het Upke. En ik weet nog dat ik op de toffel stond en ik zag Milton voorbij lopen met een pilsje in de hand. Met de mond half open en dan liep alleen maar... Want rondom hem heen stonden allemaal jeugd. Ja, ik heb toen ook aan de zijkant zo kijk zo wat gebeurt hier. Ja, vanaf het eerste keer een nummer, mensen op de banken, op de toffels. Wij dachten, wat gebeurt hier? Dat was verrassing, nog verrassing. En wat je gezegd, de mond viel gewoon open. Ook bij ons als gezelschap. Ja, dat was ultiem. Dus dit jaar, afgelopen jaar is het herhaald. Ja. Ja, dit jaar niet natuurlijk. Is het een blijver of is het... Ja, wat mij betreft wel. In ieder geval voor de komende tijd. We hebben Bas de Keizer bij ons in het gezelschap. En die moet ik ook zeker wel noemen hierin. En die is nou ook toegevoegd aan de commissie Boerenbruiloft. Die is door inderdaad bijgehaald om inderdaad ook dat stukje boerenbruiloft en die kantus film te blijven geven. Mooi. Want dat was zoiets magisch. En vorig jaar ook met Joep Bieneke, dat was geweldig. Stampensvol. Ja. En dat was natuurlijk al een heel beladen jaar. Maar dat was geweldig. Die samenhorigheid die zo'n boerenbruiloft in mijn ogen moet hebben, dat kwam daar
fantastisch. Mooi hè, volgens mij kan hij nog uren Ja, over. dat was ook hartstikke leuk om te huren. We zullen in ieder geval nog een jaar moeten wachten en hopelijk dat we dan volgend jaar weer op die bankjes kunnen staan. Of misschien zien de banken het lamluut. Kunnen we nog meer mee. We zien het wel. Ja, zou in ieder geval wel mooi zijn. Ja. Hey, laatste vraag. Je voelt het misschien al aan. Ja. Ja, even nadenken. Ja. Motto voor dit jaar. Motto voor dit jaar. Ja, 4 uitzendingen lang natuurlijk nou al een motto. Ja. Dus enigszins voorbereid nou. Maar motto, ik denk dat er misschien nog wel het beste aan kan sluiten op al wat als motto toen was. Vooruit met de geit. En zeker in deze tijd wil ik vooral kijken naar wat er allemaal wel kan. En gebeurt er ook van alles, zoals dit. Is er een podcast opgenomen. Dus er gebeurt echt veel. Toch gewoon de positiviteit erin te houden. Ja. Dus zou ik gewoon willen, mijn motto willen gebruiken. Vooruit met de positiviteit. Ah, ja. Goed zo. Heel goed. Vooruit met de positiviteit. Laten we dat doen. Ja. En ook vooral vooruit kijken. Ja, zeker. Ja. Super. Ja. Het komt goed. Ja, maar wat we nou gaan doen, is eigenlijk een klein beetje achteruit kijken. We gaan namelijk weer de geschiedenis in. Ja, en wie kan ons beter de laatste geschiedenisles verschottelen dan meester Klasse zelf? Het is weer tijd voor Wouts Wieze Wazel. Waarde vastelovensvierders, beminde gelovigen. Jongens, fijn dat jullie bij mij ziet voor het 5e college van meester Klasse bij Wouts Wieze Wazel. Fijn jongens. Jongens, allemaal kennen jullie de Sint-Petersbandenkerk. Petrus, de patroonheilige van ontzettend veel mooie dingen. Daar ga ik jullie nou wat meer over vertellen. En zeker ook over onze kathedraal in de Piel. Het baken wat jullie allemaal tegenkomt. Of je nou door de deur plopt, op de fietsen, in de butingen aan de gang ziet. Wat je ook ziet, altijd stut hij er. En je kunt hem nooit uit het oog verliezen. En hij zal op altijd de goede weg wijzen. Daar nou meer over. Jongens, het support komt van boven. We hebben dus de zegen van de Heer nodig. En ook als vastlovend vierder is het belangrijk dat je op de juiste pad blijft. En ik zal je vertellen waarom. Pierlazen en pierlazinnen. Wat je in beeld ziet is het heilige der heiligen. De Sint-Pieter van de vastelovend. De Kaaba van het vieren. De Taj Mahal van het innemen. Het Jeruzalem van het vieren. Het Lourdes voor katerleiers. Het Stonehenge voor onzinnige rituelen. En niet te vergeten de jankende Maria van het Chanze. Mensen, luister, ze hebben ook overal een biechtstoel staan. Dus alles wat misgaat, kun je achteraf gewoon weer recht praten. Pierlazen en pierlazinnen, die kerk heet de Sint-Petersbandenkerk. Maar wat zijn nou eigenlijk de banden van Sint-Petrus? Daar ga ik jullie ook iets over vertellen. Petrus, de meesten niet eigenlijk graag in Petrus, dan niet eigenlijk Simon. En Petrus betekent rots. Rots waar de kerk op gebouwd is. Hè? Hij is de eerste paus, de beste discipel onder de 12 apostelen van Christus. Het zijn er 12 en geen 11, zoals de Raad van 11. Hè? Dus 11 plus 1 reserve. Zie je het maar als een soort Raad van 11 bij Muk. Hier heeft er Bartdienst. Hè? De plaatsvervanger van Christus op aarde. Hè? De eerste paus en de meest getrouwe volging van de Messias. Jongens, onthoud dit goed. Hè? Hij is de allerbelangrijkste en hij is gekruisigd met de kop naar onder. Ik wil niet zeggen dat hen ook geslacht worden met de kop naar onder. Want dan wordt het wel link, maar denk eraan, hij wordt gekruisigd met de kop naar onder. We zien een foto van hem, en die komt nou in beeld, dan herkennen we hem aan sleutels, aan een omgedraaid kruis, aan een griezen baard en aan een haan. En den haan, jongens, dat komt weer terug, maar dat staat ook duk afgebeeld op biechtstoel. Wat denk eraan, je gaat weer een fout en je kunt alles weer recht praten in een biechtstoel. En dat is het voornaamste wat we vandaag aan Lester B kregen. Ik zou je iets gaan vertellen, mensen, over de banden van Sint-Petrus. Nou, de Petrus is weer gevangen genomen door koning Herodes. En de koning Herodes zette hem in zijn meest beveiligde gevangenis ten die kost vinden. En daarmee binden hij hem ook nog vast aan de muur met een aantal kettingen. En die kettingen, dat zien de banden van Sint-Petrus. Die kunnen nou ook mooi in beeld te zien, want die zijn ergens bewaard in een kerk. En ze werden bewaard door een aantal engelen. Nou, die engelen, ik zie een soort Pruisisch gardedanser ding veel mee. Het is allemaal fantastisch erbij te hebben. Dat Venrooy een ontiegelijke hoge plaats in een hemel heeft en dat de rechtstreekse lijn met Christus de Heer voor ons in één directe lijn geregeld is, dat komt onder andere naar voren omdat ons een deken, Ed Smeets, een vervente vastelovensvierder is. De mens vindt alles fantastisch, de mens doet met, de mens vindt het geweldig om ook vasteloven te vieren. En dat wij een extra striep geveur hebben, blijkt ook dat zelfs de paus in Rome onze Vurgendeken tot bisschop van Remunt gemaakt heeft. Dat is allemaal niet zomaar toevallig. Wat ook niet wel leuk is, als je een scheve schots, als je een fout maakt, dan is
Peter is degene die gaat over of dat gewelf die in de hemel wordt toegelaten. Dus gaat het ergens mis, ga naar een biechtstoel en alle in Ierland is wel vergeven. En je kunt wel voor aan beginnen. Jongens, Petrus, Venray, alles is geregeld via onze kathedraal van de Piel. Alles, aan de andere kant, alles wat op de aarde verbonden is, blijft verbonden in de hemel. En als het ontbonden is, dan blijft het ontbonden. Wat fijn is, op als woensdag, als je flink aan het ontbinden ziet, dan hoef je dus ook geen nergens zorgen over te maken en kun je gewoon door met wat je mee bezig ziet. Eigenlijk is er geen probleem, ga lekker los, maak er iets moois van, de cirkel komt rond en alters kunnen we altijd op als woensdag een cruise halen. En ook dat is fantastisch. Al gaat ook dat dit jaar helaas niet door. Beste vastelovensvierders, Peter is dus ook patroonheilige van heel veel van wat wij mooi vinden. Hij is van ontelbare steden de patroonheilige. Denk van Las Vegas, Maastricht, Kullen, het zijn niet zomaar steden. En ook van de parochie Rooi. Vergeet niet, Sint-Oeike is de patroonheilige van Venray zelf, maar de parochie in het centrum is Sint-Petrus. Maar hij heeft ook zijn schaduwkanten. Ja, het huurt er ook bij. Hij gaat ook over rouwen, over jonge vrouwen, over boetedoening, over diefstal, over koorts. Beter begrijpen wij zaken als zinsverbijstering, bezetenheid en alles met vissen en vis. Immers, ook wij eindigen als viers duk met op den telder in de kelder lid. Ja, maak de zin maar af. Sint-Petrus heeft natuurlijk ook een echte viersdag. En een officiële viersdag van Sint-Petrus, dat is de 1 augustus. En niet toevallig hebben wij altijd een soort van zomervastelovend in de eerste week van augustus. Dan gaan we met z'n allen ook weer de terrassen op, gaan we vieren in het mooie centrum. En dan hebben we dus ter ere van dezelfde Sint-Petrus weer een feestje. Onze vastelovend kermis met die fantastische terrassen en dat enorme feest in die geweldige pleinen waar wij zoveel schik met z'n allen kunnen hebben. Kortom, 1 of 2, maak er wat fratsen, 1 of 2, maak allemaal geen zak uit, alles komt goed, want wie gaat er over de hemel, dat is Petrus. En nou met is dus ieder probleem, hel, verdoemenis, vagevuur, allemaal onnodig, maak er geen zorg. Sint-Petrus zal ons altijd beschermen als vastelovensvierders. Mensen, de bouwer van de grote kerk, de bouwer van de kathedraal van de Piel, de meeste en niet bestoer van de Gaat. Ja, dat is inderdaad de knok uit het Desselke. Hij was een persoonlijk vriendje van de paus, een 15e-eeuwse kel, een kameraad van Pius II. En hij rechtstreeks met Rome regelde dat wij een buitenproportioneel grote kerk kregen voor een klein dorpje. Wij hadden eigenlijk zo'n 1111 man. Denk maar, we waren het Blitterswijk van den tijd. En toch hebben wij zo'n enorme grote kerk. Dat is allemaal te danken aan deze mens die bestuur van de Gaat hiet. Bestuur van de Gaat. Vergeet even, hij had maar 3 kinderen bij zijn huishalster gekregen. Ja, scheve poorter, celibataire koning. Rara, hoe zou dat komen? Hij had een fantastische erfenis nagelaten. Hij had een huis aan de Hofstraat. Denk eraan, Hofstraat, dat beeld van vorst Karel staat aan de Hofstraat. Jongens, de lijn met Sint-Pieter, met de hemel, met Christus, met Sint-Jozef, met Sint-Pieter, allemaal rechtstreeks geregeld via van het bestuur van de Gaat. Eigenlijk een ontzettend mooie mens. Met dank aan deze Gijsbert, want zo heet hij mens van de Gaat, hebben we een fantastisch grote kerk, waardoor we ieder jaar met vastelovenszondag voor iedereen een plekje hebben. En dat allemaal te danken aan een fantastische mens, die als pastoor misschien wat gaten laten vallen, maar voor de vastelovensvierder iets fantastisch heeft nagelaten. En daarmee voor gans Venray. Vastelovensvierders uit de ganse gemeente. Wat fantastisch dat jullie toch naar dit stukje slappe wazel en mij veel flauwekul het willen komen luisteren. Ontiegelijk mooi dat de Vastelovensvereniging de Pielaars met al die mensen die hierbij betrokken zijn deze Vastelovensmarathon het mogelijk gemaakt. Dat we toch nog een stukje van deze cultuur met z'n allen kunnen gaan genieten. Uiteraard gaat het allemaal heel anders dan wij met z'n allen geer zo willen. In ieder geval hoe ik het geer gewild zou hebben. Wat heb ik toch behoefte aan een klamme tent, bierstig vol volk, de lucht van aangetreide viltjes, baaiend in het jommelijk verzouden bier van gisteravond. 3 keer gerecyclede geoiemde lucht die komt als condens van de vastelovenstent naar beneden kunt droepen. Vallend van het doek af in uw pilsje, wat je al in uw plastic bekerje moet drinken. En op het moment dat je eraan begint, dan ga ik denken, er zit een confetti tussen uw vingers doorgeglipt en die hadden nou heerlijk in de mond. Oh, wat zou ik dat toch geer hebben. Als dat toch zou je kunnen, zonder zorg over virus of bacillen. Heerlijk, hè? En dan allemaal een andere rommel waar we niet meer over na hoeven te denken, omdat we uitgehard zien. Wat zou ik geer waar vuur aan tegen het podium staan? Het ene groepje vastelovenshelden naar het andere wat voorbij kunt. Samen met elkaar kamerui, erem in erem staan. Samen mitkwijken met die liedjes die we jarenlang al achter hen huren. Waar we schik met hebben. Met je mitjammeren met over 1 jaar. Oh, wat zou ik dat geer hebben.
pielhazen en pielhazinnen. En als dat allemaal achter de rug is, nog even bij Hulsman een keer of 11 achterin de allerlaatste vatten. In dat heerlijke gezellige vastelovenscafé, waar de kieps van het voorst of van het trio op de bar hangt, of de tap heen hangt. En dat er een vage vriend of een fijne vierder die kieps vat, hem op zijn kop zet, door een ontiegelijk foute selfie van maakt, dat hij vrommes daags daarna in een appgroepje tegenkomt met een meer als discutabele naam. Jongens, wat zul ik dat toch hier hebben? Hè? Wat fijn. Pielhazen, pielhazinnen, hazenkeutels, hazenkeutellinnekes, knullen, knullinnekes, karklingels, pielreuzen, zagenwetters, mukken, maar zeker ook hennen en alle andere gewaardeerde vastelovensvierders. Het komt weer terug. Hartstikke fijn. Al is het vierste dit jaar niet hoe dat gegeer onze Roosse vastelovend wilt vieren. Het is fijn dat je dit jaar de kans hebt om wat over de achtergrond te lieren. Maak in klein gezelschap veel joeks en plezier. Dan vieren we in 20 2 keer 11 samen en dan net een beetje meer. Vastelovend samen. Dat is toch flauwekul. De helft dat is kras en de rest dat is... Nou, we hebben afgelopen dagen 4 fantastische liedjes van de dag mogen beluisteren. En ja, ik ben eigenlijk heel benieuwd wat het laatste liedje van de dag is. Leon, wat is het liedje van de dag? Ja, een emotionele dag. De laatste dag van de vastelovend. Hier gaan we afsluiten. En we zien het geweld van de kantes, waar we het straks uitgebreid al over hebben gehad. Gaan we dan afsluiten. En dat doen we al, zoals jullie ook hebben gehoord, in de koets altijd gewoon als rotslee afscheid nemen. En dan denk ik altijd, wat is dan mooier om samen bij elkaar te noemen? Laten staan, elkaar vasthouden, knoevelen, sjoenkelen. En toen heb ik even gekeken in het Venroods. Hebben wij een nummer voor sjoenkelen? Nou, lieve mensen, dat hebben we wel. Hou er vast, pak elkaar stevig en van links naar rechts met de kalde kletsers en sjoenkelen. Het enige nummer over sjoenkelen en je kunt er niet op sjoenkelen, man. Daar. Nee, dan moeten we toch even wat gemeentes overslaan om door wat sjoenkelnummers te hebben. En op het einde van zo'n avond gaan we altijd bij elkaar staan en we hebben prachtige Venroodse muziek, maar in dit genre is Venlo toch echt wel een topper. En wat ik dan duk op zijn avond zie, als wij met de raad ook bij elkaar zien, dan zien dit de nummers die wij dan dukker horen en die wij graag allemaal hebben en willen zien. En dat is deze, onderhand van Frans Polks, die ooit in Venlo hier de Golden Humor won. Dit is Neder Lottem. Allemaal in grote kringen in die tent. De prins heen, het trio, de vrouw, de kinderen erbij. Met dit soort nummers. Of ook een mooi nummer, wat er gedraaid wordt, is deze. Overkant van de nacht. Dan heb je niet veel nodig als elkaar. En zoals Stef een paar dagen geleden al in de uitzending zet, deze moet je niet vergeten, een van de klassiekers. Kom voor ons nog, het zie je gewoon vastelovend. Jonge alt, groot, klein, maakt niet uit waar je vandaan komt. Al komt u uit IJsselstein, dan hoort u ook bij die kring en staat er gewoon tussen. Dat maakt niet uit op zo'n moment. Wij vieren vastelovend samen. Wij samen uit het zuien. Lex Uiting natuurlijk. Ik kom weer, maar kom ook al niet weg. En hier sluiten we ons meestal met af in de tent. En dan gaan wij met z'n allen naar de grote meent. En dan gaan wij afscheid nemen. We gaan de kieps afnemen van de adjudanten. En natuurlijk van onze prins die er dan staat. En vorig jaar regende het dat het zegt. Het was koud, het was winderig, het was nat. En dan kreeg je echt het hennevel bij het allerlaatste nummer. En dat is ook het laatste nummer wat ik voor jullie met deze vastelovens, dagvastelovens uitzendingen wil laten horen. Ik kreeg er nog steeds hennevel van. Ik hoop dat jullie genoten hebben. Hier met dit nummer sluiten wij altijd af op de Grote Meert. Dit is Il Silenzio.
hopen op betere tijden en volgend jaar hopen we jullie weer teruggezien. Voor nou, let op elkaar en vooral op een ander. Blijf gezond, handel. Pierhazen, tot volgend jaar. Ja, pielhazen, pierlazinnen, hazenkeutels, hazenkeuterlinnekes, boeren, burgers en butelui. Dit was de allerlaatste aflevering van Dag Vastelavond. Ja, het doet een beetje pijn erop. Toch 5 dagen hier met z'n tweeën gezeten. Maar het is inderdaad het laatste. Ja, wie weet, tot volgend jaar. Het zou leuk zijn. En voor nou zou ik zeggen, blijf gezond en vastelavond samen. En vier de belangrijkste dag, dat is vandaag.